Goeie en welkom bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Het hier zit er haast op en dat geldt ook van Noorderwien Live. Ik ben blij dat we het nog terugzetten konden, maar we zien ook een beetje waarom. Dit vier dus Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. Ik dit hier stap de Christman in zijn slieden. De piek die komt ik dit hier in de been. Het kunstdag let het kerstken net verdwijnen. De Christzaast een kist die bloed besteen. Hey, ik zeg op een kalender. En het is al december. Ik weet het hier wat jij er begon. Want de weken die vleenen staan weer om. De beem die stipt bij kreeg in de keet. Ik hier hem steen in een poep en een skate. Ik hoor het hier wat oors beziekje. Het maakt er vanzelfs wel wat op liedje. Blauwe bonden, maangezeur. Heet dat weer, ik net haar kleur. Ik doe het nog net op nij. Maar Faro hier, nu mik het mij. Jou me nog een kans. Ik vind dit eigenlijk een Chris-nummer wat in de Frieske top 100 jaart. De Nevers Mis zit er net een Chris-nummer in. Dus ik ben heel blij dat we dit maken. En dat had altijd mijn grote wens geweest. Dus, en het wordt altijd weer Christ. Ja, ik hoop voor de wereld een heel soort leefde. En geen tjinstellingen. Dat iedereen gewoon normaal met elkaar omgaat. Als nog voor het tjin best. En dat maakt het niks uit in wat voor stelling. Maar wat meer leefde voor iedereen. En ik hoop voor mezelf, soms is het allerbelangrijkste. Voor de mensen om je heen, maar natuurlijk ook voor iedereen. En muziek. Ik ben toch wel van plan om toch wat meer te schreeuwen waar. En ik hoop heel veel te spelen. En zo weer naar de mensen muzikaal te komen. Denk erom, het wordt altijd bij Christ. Come and gather round, my children, come and listen to my word. I'll promise fame and fortune, yes, I will promise you the world. So if you're searching for a meaning, searching hard in this hard knock life, I will open up my doors for you, please do step inside. So if you're weak or if you're crippled, I will heal all of your wounds. Have faith in my abilities, your revival will start very soon. Well, me, I'm just a vessel, yes, I only live to serve. And yes, I make some money, but money is not my concern. I'm the pastor and the preacher, I'm the minister and the priest, the instructor and your sensei. Don't do as I do, do as I teach. Don't you listen to the doctors, don't listen to their lies. Over here we are like family, look into my honest blue eyes. Yes, I live a life of luxury, I live a life that's blessed. A big old house and 7 cars, but trust me, it's for the best. So while you're trying to pay the rent this month, trying to make ends meet, come and see me every Sunday, but make sure to bring the money I need. And don't you ask confusing questions, don't expect apology. I need those cars and this big old house so I can keep on setting you free. I'm the swindler and the criminal, the cheater and the thief, the charlatan and your savior. Don't do as I do, do as I teach. So make sure to take that medicine, make sure to take them pills. Let my healing hands keep touching you and absolve you from your guilt. So cover your ears and cover your mouth and cover your eyes too. But make sure to make a donation so I can keep on saving you.
Ja, ik neem het de best dressed man from Friesland. Dat klinkt heel internationaal. Timo de Jong, zeg je hem. Hij werd de gast in uw eerste televisieopname van Noorderwien, Oranje Ier. Hij komt van Boeten trouwens, maar hij is als een soort muzikale vluchteling in Ljouwt ongespeeld. En daar ben wij alleen maar blij mee. Intussen had hij een nieuwe EP uit trouwens, dus show vooral ook even op zijn Spotify-account of even op internet. En van Timo geven we naar een intrigerende Frieske artieste. Zij wie together met haar man en partner in crime, Sietse Pruksma. Ik had namelijk ook Nienke Laverman. Groot succes, dwars door het hele land heen, die voorstelling die de titel Plont mij kregen had. Show vooral ook een op haar site, want er zijn hele mooie blogs en andere informatiestukken hoe publiceerd. Zij wie live hier in de studio en wij blikken erop waarom. Vervolg je mij, dwing mij onder de groes, breng mij uit mijn voile, verzwolg je mij, schoot je de kaarten. Het bloed steekt hij, spieren pompen, feels mijn hartslag, hey, het bloed steekt hij, hebben pompen terugkomen, zodat ik hier in het tijd dit alles op een nacht.
Mooi nummer, Nieke Laverman. Stwarm heet het. En nogmaals, had alles te krijgen met de cd. En een theatershow die ze dus doet. En dat heet Plant. Dan gaan we naar een band waar ik een absoluut zwak voor haar, namelijk de Anne Veenstra Band. Ze draaien al heel lang mee en Anne Veenstra wil ik nog wel eens een beetje scherp wezen ten opzichte van de maatschappij. Hij hier zijn hele band mee hier in de studio en dat hier alles werd te krijgen met een dubbelalbum dat er uitkwam is. Op vinyl zit ik hem er even bij en dat heet Dubbele en Dwars. De titel van dit nummer, ja, dat gaat over de hel. Luister maar eens naar de Anne Veenstra Band. Een knikkenzak, een kinderfiets. Iedereen weet nog wel iets van toen. De eerste peuk, het eerste bier, de eerste wip. God, waar een genier. Maar het gaat te snel, veel te snel. Oh, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. De grote liefde, de erge pijn. De dwaze feesten, och zo fijn, ja nog steeds. 30 jaar, dat leek zo oud. Nu ben je opeens al 40 jaar getrouwd. Oh, het gaat te snel. Veel te snel. Oh, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Korte nachten en lange katers. En al die vreselijk stomme flaters. De one-night stands, het foute ontbijt. En je bent weer een stuk geheugen kwijt. Maar het gaat te snel. Veel te snel. Oh, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Dus pak nu wat je pakken kan. Geniet er nooit met mate van. Wacht niet op later, want dat is het al. En 69 is een mooi getal. Maar het gaat te snel. Veel te snel. Ja, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Oh, het gaat te snel. Veel te snel. Ah, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Van het album Dubbel en Dwars. En die is echt op vinyl uitgebracht, zit ik ervoor maar even bij de Anne Veenstra Band. Toffe gasten om in de studio te hebben. Dat hier ik ook, mijn Moonloops. En dat is de artiestennaam van Sarah Dekker. Een muzikale vluchteling uit Greensland. Wij met het hier nou heeg en breed hier in Ljouwert. Volgt ook de Popacademie. En ze maakt het echt hele mooie liedse versjes. En ze had nog een mooie Christbadskip en een stukje muziek voor u. All right. If you cry and then you smile, will it form rainbows on your face? 'Cause it always seems to me they can't exist in the same place. But lately I've been thinking that maybe it makes sense. Maybe happiness and sorrow can be friends. I get sad when I'm around you, I just wanna hold your hand. 'Cause I know our time is fleeting and we're rushing to the end. But I don't think I ever liked you more. In any case, more than before, you made me sad. So I'll paint the tear stains on your face till you look like you're from outer space. And I hope that somehow that will make you smile. And though the problem still remains, the clouds will lift off of your face.
and form a rainbow for a little while. Wat voor jaar heb jij gehad? Een compleet bizar jaar. Een geweldig jaar eigenlijk wel. Meestal is het dan een postje op Instagram of op social media aan het einde van het jaar van... Nou, dat was een kutjaar. We gaan nu doen alsof dit jaar niet is gebeurd en volgend jaar wordt beter. Maar ik heb eigenlijk gewoon een topjaar gehad. En ik ben eigenlijk alleen maar blij. Waarom? Wat is er gebeurd allemaal? Nou, om heel eerlijk te zijn begon dit jaar echt best wel dramatisch. En ik had echt helemaal... Nou, het was corona en ik kon niet spelen en er was niks te doen. En ik had geen enkel toekomstperspectief voor mijn muziek niet. En nou ik had bijna geen sociaal leven, want dat begon ook allemaal wat af te brokkelen. Dus het was echt helemaal niks. En toen ben ik mee gaan doen aan de Kleine Prijs. Omdat ik echt zoiets had van, nou, ik heb oprecht niks meer te verliezen. En toen opeens begon een bal te rollen. En het werd van een heel klein sneeuwballetje, werd het echt een gigantisch ding opeens. Dus, en nu zit ik hier en mag ik super vette dingen doen. En radio-interviews. En mag ik meedoen aan Hit the North. En heb ik muziek wat succes heeft. En ja, het is alleen maar geweldig eigenlijk. In het verlengde daarvan, het nieuwe jaar. Ja, je staat te popelen, heb ik het idee. Ja, absoluut, ja. Want het wordt, kijk, het is nu, ik heb nu een begin gemaakt dit jaar. En ik heb met hele kleine dingen heel veel ervaring op kunnen doen. En ik heb echt een plekje kunnen veroveren binnen Friesland, binnen Leeuwarden en ook al een beetje binnen Groningen. En ik ben heel zeker van wat ik doe en van mijn zaak en wat ik wil vertellen. En nu is het gewoon het punt dat ik dat mag gaan gebruiken om op een hoger niveau te komen. En ik mag meedoen aan Hit the North. Dus ik ga mijn act professionaliseren en ik ga hele vette dingen maken. En ja, ik weet nu wat me te doen staat. En ik mag dat nu allemaal doen. Ik heb eindelijk de middelen om te doen wat ik in mijn hoofd heb. En daar heb ik gewoon ontzettend veel zin in. Ik heb de mensen alleen eigenlijk een ontzettend gelukkig en succesvol jaar toe te wensen. En er komt heel veel vette muziek aan. Dus stay tuned. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for gold, hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, cold comforts for change? Did you exchange walk-on parts in a war for a leaf roll in a cage?
Ja, prachtige piekenvelopname. In dit geval van Pink Floyd Project. Ze bestaan 15 jaar en dat willen we graag vieren met de band. Dus hebben we hier de studio compleet vol jagen met al die apparatuur, jongeres en ach, het kon net, het houdt net op om het zo maar eens even nu te drukken. En ik moet zeggen dat wie een hele mooie opname. Ik ben altijd wat benauwd voor tribute bands, maar deze mij er zeker wezen. En ze doen het op mij een heel soort succes trouwens, ook al een hele lange tijd dus. We gaan terug naar een muzikale maat van mij. Ik vond het mooi dat hij in de eerste uitsturing hier te gast wezen wil. Het had lang door, maar zijn tweede album is toch eindelijk uit. Cow Country is de titel daarvan. En ik had namelijk over Jack Bottleneck. I sit beside the fire and think of all that I have seen, of meadow flowers and butterflies in summers that have been. Of yellow leaves and gossamer in autumns that there were, with morning mist and silver sun and the wind upon my hair. Bilbo's Song in Rivendell. Het gaat door, nou ja, het komt al uit Lord of the Rings volgens mij. Hè? Ja, want dan is Bilbo, die zit aan het eind van zijn leven rond, de zin erop. En van, nou, die had geweldige avonturen beleefd vanzelf. En dan realiseert hij zich van, wat ik al hier beleefd heb, het is niks vergeleken bij wat er al in te beleven valt. dat is wel het verhaal ervan. Ja, we begonnen met dit soort dingen, muziek uitwerken, ding gewoon wel goed, gewoon net zin.
Of het nou het houthatje is of versjes, jongen, maakt het net uit. Dus ja, het is alweer, het had alweer waarde gekregen alweer. Nou ja, ik wil in elk geval dit versje opnemen. En voor de wereld, gewoon de beste wensje van Elsen in. Maar trouwens mij. Het mooie hier, hier denkst, vanuit? Ik hoop het wel. Dat wordt de bedoeling. Op staat, maakt me maat niet Sabino. Zeg hem mooi Floris, zo blond als een albino. Maar veel is mooi bruin en de eigen net red. Een mooie strakke belg en de titten heel black. Ik denk niet wat, ik pak er op mijn bek. Toen je ze mee op in zijn knibbel in de zak. Afrika om mijn hoeken, die zei wat zoest te boeken. En die sloeg alle tosken uit mijn bek. Dus ik zei het je niet, man. Die mens ski ik naar de Toskendokter toch? Ik zei het beste man, ik moet een nieuwe tosken ha. Hij zei dat krijg ik wel even onder zetten dat het zei. En na je lange zit, hier ik ben een nieuwe bed. Maar ik ben hier bijna hoes, toen ik was een moest. Maar dat lukte me dus net, maar ik verdoven zien dat bek. De politie zei wat hadden we nou, hoe bezopen ben ik jou. En kom maar eens heden, mij eigen bureau. En toen zei die man dus een eentje mee. Ja, een feest zonder de Hoenekop is geen feest. En dus wie ik blied dat ze bij ons werd de gastwijze woon hier in de Noorderwien-studio. Wie ik een beetje het Hoenekop hier, leven eerlijk wijze. Prachtige filmmaker, ster. Ik ben een heel soort mensen nog in de West. De muziek heb ik trouwens helemaal zelf produceerd en skreun. En daar kijk ik alleen maar respect voor hebben. En ik vond het heel erg tof dat ze aan het begin van het seizoen bij u de gastwijze woon. En van de veteraan van de Hoenekop, zo neem ik ze maar even, geven naar het eind van dit programma mij een grut talent. Ze speelt het al even, ze is nog hartstikke jong, ze schroeit intussen haar eigen versjes. En dan kon dat soort artiesten jou wij heel graag een podium. Ze komt uit Friesland wij en we besluiten dit programma. Ze krijgt van Oorten dan ik mij een echt talent. Ze heet Anna Linde. En wat mij onbelangrijk, graag dat in het nij hier bij Noorderwien Live. Dag. Valley of my dreams, I walk towards a lake. There's a lot of cherry trees and one more step to take before my feet touch the water that wakes me. It's all
Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud, there's no space for a crowd. In the valley of my dreams, there's no one else but me. I eat straight from the trees and no one blames me. When I say no, just because I don't want to do everything done long before me. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud, there's no space for a crowd. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud, there's no space for a crowd. Undiscovered places, I keep them to myself, only beauty and peace, only flowers and trees.